zit al jaren, zat ik in de business in. Altijd werkte ik in grote sportcentra's. Vaak zag je daar dat de begeleiding altijd niet optimaal was. Of tenminste, je kon niet je werk zo uitbreiden als je het graag zou willen. En als je kleinschalig gaat werken, kun je veel meer individueel begeleiden. Dat is eigenlijk veel beter voor de mensen. Vooral de bepaalde doelgroep die ik hier lesgeef, dat is ongeveer van 40 jaar en ouder. Die hebben toch meer begeleiding nodig als de jeugd. Die hebben andere doelstellingen om hier te sporten. Dus vandaar dat ik dacht van, als ik toch eens een keer graag iets zou willen, is het een eigen sportcentrum hebben. Op een gemoedelijke manier, laagdrempelig. En mensen moeten zich hier thuis voelen. Goede begeleiding er neerzetten in de fitness, dan moet het lukken. Nou, ik ben hier al 3,5 jaar ondertussen bezig. We gaan zaterdag een open dag hier houden, van 10 tot 2. Dan wil ik graag de nieuwe fitnessruimte laten zien. We hadden een heel klein fitnessruimte van 40 vierkante meter. En die is nu vergroot naar 60 vierkante meter. Dus we hebben iets meer te bieden. We hebben nu een aparte spinningzaal, we hebben een aparte groepszaal. Dus we hebben heel veel mogelijkheden in dit klein centrum. En dat ben ik wel als eigenares heel erg trots op, dat ik dit mag bieden. En die 60 vierkante meter, is dat de plek waar we nu staan? Dat is de plek waar je nu staat, ja. Ik heb uitbreiding van een paar loopbanden meer, ik heb een paar fietsen meer. Ik heb dus iets meer cardio. Ik heb de kracht iets uit kunnen breiden. Voor de spiergroepen die je graag zou willen trainen, kun je hier trainen. Daar komt nog bij dat je met losse materialen kunt werken. Dus je kunt echt hier je doel wel bereiken, wat je graag zou willen. Ik heb hiernaast nog een ruimte. Ik ga er straks eventjes lesgeven. Dan kan ik je het eventjes laten zien hoe dat gaat in zijn werk. Dus dan nodig ik je even uit om daarna te gaan kijken. U bent hier aan het fitnessen. Doet u dat vaker in de week? 3 maal per week, gemiddeld. 3 keer in de week en op verschillende dagen? Ja, op een dinsdagavond, op een donderdagavond en een zondagmorgen. Zo, en doet u het altijd in eentje of altijd met zo'n groep? Het liefst in een groep. Is gezelliger? Dat is gezelliger, een beetje kletsen. Ik heb het gezien dat de dames meer uitnodigingsvermogen hebben dan ik. Goed zo. Dus ik laat het hierbij en ik wens je veel succes met z'n allen. Dankjewel. Dankjewel. Applaus voor de dames.